Ik ben Ben en ik doe de groeten aan papa. Ik ben Frank. Ik doe de groeten aan mijn allerliefste papa. Groetjes aan opa en oma. Ik doe de groeten aan mijn moeder. Ik doe de groetjes aan mijn klas. Ik ben Tarik en ik doe de groeten aan mijn opa en oma. Hallo, ik ben Carmen uit Emmen. Ik doe iedereen de groeten. Ik doe de groeten aan iedereen. Van Rego. Ik ben Matthijs, groeten aan iedereen. Ik ben Niels en ik doe de groeten aan opa en oma. Ik doe de groeten aan mijn kat en mijn moeder. Ik heet Dior en kom uit Den Haag. Ik ben Vrouwtje en ik doe de groeten aan Prak en Bippe. Hoi, ik ben Emma, ik ben 7 jaar en ik wil iedereen de groeten doen. Ik doe de groeten aan opa en oma. Ik wil graag de groeten doen aan Henk en Ingrid. Ik doe de groeten aan Chaco die nu lekker aan het werk is. Ik doe de groeten aan opa en oma.